laat mij iets over mezelf vertellen. Ik ben Ben, McDonald's op Schiphol. En elke dag zie ik heel veel gasten langskomen die allemaal ergens naartoe willen vliegen. In de hele zomervakantie heb ik één keer een gezin gezien waarbij de vrouw een broek had droeg. Ik had die vrouw gewoon kunnen helpen, prima te verstaan, zelfs een glimlach was duidelijk te merken. Want weet u, lachrimpeltjes, wat je daarmee bekend, die krijg je bij je ogen als je glimlacht. Daaraan kun je zien hoe mensen gezichtsuitdrukking is. Wij debatteren hier vandaag over een boerkaverbod. En wij zijn hier tegen. Hiervoor hebben wij drie argumenten. Ga maar even zitten. Het freedom argument, het vrijheid van godsdienst en het vrijheid van uiting. Een boerkaverbod gaat namelijk direct tegen een verbod op godsdienst in. Als je een boerka is voor het geloof, daarom mag het niet verboden worden. Het maak een verschil argument. Waarom moet de boerka verboden worden? Omdat mensen zeggen het is vijandigheid werkt het op. En dat wordt vaak geassocieerd met terrorisme. Maar terroristen zijn vaak mannen. Denk maar aan 9/11, zoals mijn collega al zei. Dat waren mannen. Madrid, Londen, allemaal mannelijke daders. Het maakt het onrustargument. Als je vrouwen gaat verbieden om een burka te dragen, beperk je hen dus in de keuzevrijheid. De overheid onderdrukte als het ware de vrijheid van die vrouwen. Het gaat dus tegen het vrouwenrecht in. Een van de argumenten van de tegenstander. Zegt u dit? Zou je niet zeggen dat wij mensen misschien verlossen van het onderdrukt zijn, maar als die mannen hun altijd dwingen om die burka's te dragen? Dank u wel. Dus, wat de tekst nu eigenlijk zegt, is dat de vrouwen gedwongen worden om een burka te dragen. Maar, als ze dat dragen voor een geloof, wat is dan een dwang erachter? Sommige vrouwen, christelijke vrouwen, blijven ook maagden aan hun huwelijk, omdat ze zichzelf willen bewaren voor hun man. Net als vrouwen die burka's dragen. Moeten we dan ook tegen hen zeggen, ja, sorry hoor, vinden wij niet kunnen dat je hier voor een man wilt dragen. We gaan ze even seks hebben? Dat zeggen we toch ook niet? Zeg, wij vinden gewoon hetzelfde. Verder hadden zij het over het intimidatieargument. Het zou vijandelijk zijn, je zou niet kunnen zien hoe ze, wat een gezichtsuitdrukking is. Hoef je het dan altijd te zien? Mensen die je kent chatten heel vaak. Daar hebben ze ook niet iemand zijn uitdrukking. Maar dan denk je niet meteen, oh mijn god, hij is vijandelijk omdat ik zijn gezichtsuitdrukking niet zie. Daar heeft er niets mee te maken in feite. En het praktische bezwarenargument. Bij identificatie kan bemoeilijk worden. Nou, daar hebben ze sommige landen een prima oplossing voor. Vrouwen die burka's dragen, gaan even in een ander kamertje met een vrouwelijke persoon. Die laat even hun gezicht zien, check hun idee en klaar is kies. Kunnen gewoon verder, geen probleem. Verder zijn we het vrouwenrechtenargument. Het zou gedwongen kunnen zijn. Maar als je ze dwingt om af te doen, is dat net zo goed dan als je ze af te doen? Ze jouw juist de vrijheid moeten hebben om die burka te kunnen dragen. Dus, wij hadden drie argumenten. Het freedom argument, vrijheid van meningsuiting, vrijheid van godsdienstuiting, vrijheid om een burka te dragen. Het maak een verschil argument. Vrouwen zijn geen terroristen. En het onrustargument. De overheid mag ons niet onderdrukken. Dank u wel.